het feestpaviljoen van het Limburgs Kampioenschap Zaate Hermeniekes. We hebben een prachtig feestweekend, waarvan het hier het hoogtepunt zit. Gisteren al voor een regionale middag, kan ze zeggen. En morgen voor een lokale middag. Maar hier zit het hoofdmenu. Jazeker, jazeker. De provinciale Limburgse Kampioenschap Zaate Hermeniekes. En we hebben het gisteren al in de show gehad. Er zit daarachter, rechts als je wilt kijken, zit je daar een soort opstelling van al die kratjes die gisteren al verdronken zijn van het LKZH. Zie je wel kratjes goed van zijn. En degene die dat gedaan hebben is Ramon en Roy. Die groot compliment wil geven wat ze daar gemaakt hebben. Zo aan de markt. We hebben een deskundige jury aangezocht. Dat zult je wel begrijpen. Nu die verstand hebben van muziek, nu die verstand hebben van vastelavond. En nu die verstand hebben van wie zo gaat bij de Luvend. En die gaan dit krijgen een hele moeilijke taak, denk ik, om hier tot een goed resultaat te komen. Hoe al die 15 prachtige optredens die we vandaag gaan krijgen. Ik wil vanaf de eerste plaats iedereen van harte danken die heeft metgewerkt. We hebben heel veel vrijwilligers weten aan te trekken, sponsoren, bezoekers en hier natuurlijk allemaal. Heel hartelijk dank voor al de inzet die je hebt gepleegd. En ik wens je uiteraard allemaal heel veel succes vandaag en vooral heel veel spas en plezier. Dan wil ik hier het woord overgeven aan de twee nu die u gewoon door de avond leiden. En dat is niemand minder dan Erik Kruijters en Mark Pomeen. Veel plezier! Ja, dames en heren. En sommigen nu kennen ons misschien als Erik en Mark. Maar we zijn natuurlijk beroemd aan de rug. Op heel veel plekken in Nederland en Limburg, maar ook de route. En hier als eerste op de goede vlucht. Schitter, punt, glunder! Goedenavond allemaal! Niet aan de Rustig, Erik. Houd in, je moet nog veel te veel schreeuwen vanochtend. Wat fijn dat je allemaal hier zit. Kom maar niet een beetje naar voren allemaal. Kom een beetje naar voren. Sleep maar gedaan. Dat is belangrijk, sleep maar gedaan. Dus dames en heren. Zoals je al weet, zijn nog enkele kapellen druppelen binnen. Maar we gaan dadelijk beginnen met de loting, dames en heren. Ja, en wie gaan we dat doen? Shutter. Nou, glitter. Dat gaan we eens af van kunde goed zeggen. Want voor de mensen die nog het wiel wegstaan is het misschien moeilijk te zien. Maar hier op de tafel staan verschillende wielrenners. Deze wielrenners, dat is een knipoog naar 40 jaar geleden, hoe dit LKZH allemaal is begonnen. Een gans peloton, hè, voor die stoom. Dit is een gans peloton. Cavendish hebben we helaas moeten elimineren vandaag. Wat uit zich bedankt, dus dat doe je niet met. Voor degene die het nu zijn gevolgd, vond ik gewoon een leuk, actueel grapje. Een paar uur met doping en voor ogen moeten gelaten. Ja, maar goed. We gaan ermee beginnen. Dus ik zou heel graag willen vragen, Erik. Een afvaardiging. Een afvaardiging. Een afvaardiging inderdaad. Dat een afvaardiging van Erik Kapellen. De twee mensen is voldoende. Dat onder een buiten opmars, als hij wel ingestaan, dan mogen je rijkheid 2 man per kapel naar boven komen zijn. En neem ze even op, Mark. Neem ze even op. Ja. Ik krijg al de tijd te pakken. Ja, dus ik snap het, het is allemaal ingewikkeld. We hebben een feestweekend die één Zaate Hermeniekes op het hoofd. Volgaas, jongvlees, de roepoepers, voor de vals. Melkgevetten, de koele voeten, zonder drank en de klank. Water geven, gaat het zwaar, geen idee hoe het gewerkt. Kom naar de ogen gaan, dan je werkt niet zo door, jongen klaar. En boek naar Blaoze spelen dan. Wat een parels, wat een parels. Kom maar een beetje naar voren, de mensen zullen nog zien. Kom weer tot de bier. Wat zit je nou prachtig goed allemaal. Ja, geweldig. Geweldig. Ja. Goed. Ja. Zet hem maar weer zacht in het toelicht. Zet hem maar goed. Zet de muziek maar goed. Zet de muziek maar goed. Misschien gewoon om direct ook te vertellen over de routing. De routing vandaag, voor als ze gaan optreden. Ja. Dan kunnen we misschien even uitleggen wie dat werkt.
de kapellen die dadelijk aan de beurt zijn, die kunnen aan het dijkeind naar binnen. Die gaan hier achterom, krijgen aan het dijkeind de microfoontjes, komen daar op en gaan er hier vanaf. En dan moeten de microfoontjes weer terug naar het dijkeind. Nou, dat leggen we waarschijnlijk nog 12 keer goed vandaag, maar de wedstrijd de eerste keer al. Ik heb er vertrouwen in dat het helemaal goed komt. We gaan dit ook niet een jaar lang rekken. Zoals gewend is de loting van wat, wanneer je doen, is toch wel van groot belang. Om dadelijk voor het publiek duidelijk te hebben wanneer je het toeteren, kent je achter, aan het achterste buffet zit je, kent je niet lezen van hoe die waarschijnlijk. Maar de staande kapellen die werden na de loting op volgorde gedaan. We gaan gewoon beginnen. Ik vind het wel spannend. Ik vind het hartstikke spannend. Ik ga dit even uitleggen. Maar de Luo. Ja, joh. Ik ga dit heel even uitleggen voor u, want ik snap natuurlijk dat je denkt, wow, wat is dit nou voor een high-tech gebeuren allemaal? Nou, let op, luister, wat je doet. Er wordt even geroepen van een kapel. Ja. Zeg, glitter. Je hebt bijvoorbeeld kapel glitter. Zeg, pak een. Niet echt doen, niet echt doen. Ja, dan pak ze, de geef ze aan de meneer. En hij zal rond de hele zaal vertellen welk startplak je hebt gekregen. Is dat goed, dames en heren? Is dat duidelijk, dames en heren? Goed, dan gaan we beginnen met begin voor degene. Gaat het wel fout? Wacht even. Oh. Hebben we de delegatie van Ikkelder, hebben we die ook op de buurt staan? Ja, perfect. Goed zo. Nou, dat is toch wel een snelheid, dat is ongekend. Ja. Dan hebben we gespannen muziek gestaan, dus dat hebben we nog niet. Nee, hebben we niet. Hebben we wat? Moeten we nog even wachten? We wachten nog even. Nou, vertel eens even. Heb ze er een beetje zin in? Ja, zeker. Dat is fijn. Nou, goed gebruikt. En Lies? Wat heb je gegeten vandaag? Dat gaat een beetje zo. De geest nog eten? Zo, en wat gaat je dadelijk eten? Lekker frietje. Frietje? En hoe geest je dat halen? Die kan zich een frietje eten. Ik krijg een laf broodje met knakkenhuis. Wat is? Gewoon lekker bier. Goed is de uiteindelijk, maakt er natuurlijk een grapje over, maar het is een geweldig high-end. Het is hartstikke culinair wat je kunt krijgen. Ik kijk even naar mijn collega. Ik heb geen idee, maar misschien wordt het nieuwspan. Ja, nou dan gaan we de afvaardiging van Bijeen voor de Geun. Wilt die naar voren komen, alsjeblieft? Bas en Adriaan. Die zijn ook hier. Let op. Is net voor de nieuwe prins genoemd ook gedaan. Dit is toch eens hier. Hebben we nog gar niet welkom geheten, dames en heren. Onze prins Etienne en zijn prinses Elle. Maar is nemen ze het zelf hier of hoe wordt het zin? Nee, die. Ja, die Adriaan. Ze hebben dingen toe, denk ik. Nou, Max. Ja, zeker. Kijk eens hier, God zijn balvader is terug. Dames en heren, Maximus. Ja, nou, pak het even. Zeg maar. Super spannend. Ja, och, dit is een natuurliefhebber. Oh. Ik ging direct voor de heer. Nou, daar gaan we. De startplek van Bijeen voor de Geun Belveld is nummer 10. Ja, nou, Max, binnen. Ja, Belveld is content. Dan gaan we door naar Zaate Hermenie Neet vertrok. Gans uitschrijven. Kom eens even, ja. Smeuïge kleur. Normaal in het oranje. Oh, lekker leukje. Oh, heerlijk. Dankjewel. Wat heb ik kans gekregen. Maar luister, je mag er geen noot kiezen. Kies maar een. De geest van Greu, de kopleuter. Oh, sprinter. Een sprinter. Cavendish Tokkie. Cavendish Tokkie. Zaate Hermenie, een nuchter vertrok, dames en heren. Nummer 13. Nou, dan gaan we door naar de volgende. Volle gas, hoe lekker dat. Kijk eens daar komen ze. Nou, ik stond er vurig het peloton. Kees trainen en nu verhandig je mijn glitter. Waalde gooi. Nee, dat past weer, dat snap ik. De blauwe, hij ging voor de blauwe. Het nummer. Nummer 4. Handjes. Dat is het beste wat we gaan hebben. Dan gaan we door naar jong vlees. Hoe deed je het? Ik ga zo even tegen de fans met de bak, ja zeker. Nou, druk ik maar eens een keerspan. Pak één. Ja. Nee, ik heb een beetje voorzichtig. Oh, Miguel.
Jong vleeskerel hebben ze gepakt, dames en heren. Jong vlees is Jong vlees, goed eten. Zeg dat dan op? Nummer 14. Nummer 14 aanwezig. En nu de afvaardiging van de roepoepers Obbeeg. Zijn dat de... Ah, ja, kijk even. Ah ja, en hij begint zich dat het. Oh, dat is die oude club Obbeeg. En de wielerliefhebber. Weer in de groene. Weer in de groene. Oh, in de groene. En pak in de groene. Ja, pak in de groene. De weg hadden ze van die groene. Wat is het geworden? Klepper. Het is geworden. Nummer 9. Nummer 9 aanwezig. Nou, dat is perfect. Dus 6 op de kop. Dan gaan we door naar de volgende. Volle los. Zo. Ja. Nou ben ik wel benieuwd. Wat gaat het weer? De blauwe. Nou, de blauwe. Alle blauwe moet het spel. Wat ik nummer is het geworden glitter. Nummer 8. Nummer 8. Dan weer. Ja, de enthousiasme in de zaal is ongekend groot. En we gaan door naar markt, Peter. Gaan ze voor sinds in de kanaal overgekomen. Wat gaan ze er van bakken, dames en heren? Goed gekookt, kiezen ze hun veteranen. Ja. Zo, kijk maar eens. Oh, Kop met Zeeuwse kaart, hier staan ze. nummer 15. 15 jaar. Kijk eens. Dat is dus de laatste gepaard in het spelen. Stiek of dat ik lang moet tegen dat niet. Dan gaan we naar de laatste, de volgende. Nummer 8. De kolenmoeders. Wat is er weer? Dan zijn ze. Gans in het koninkrijk. Oh, die is gewoon in plaats gehuld. Ja. Oh, die is al in zwart hebben ze gepakt. Wat gaat het weer? Welk nummer staat er nog op? Alle kapellen zien die snoes op. Want ze hebben nummer Nummer? 11. Zongen eraan, geen kraan, de bouwwerk. Dus, meneer, dat is er nog net. Ik ben onderkleder en kleider. Ja. Welke gaat het weer? Dan hebben ze een rode jas aan, daar staan rode toppetjes. En dat pak ook in een rode. En die komt maar even gepakt. Ongelooflijk, ja, maar dan gaan we best van het peloton, hè. Welk nummer hebben we gekregen? Het enige nummer wat in de kopman terug. Nummer 1. Oh, kijk eens aan, die mogen als eerste. Zie mogen dadelijk als eerste. Wat ik bedank, dat wil natuurlijk iedereen. Even kijken, oh nee, dan ben ik nummer 10 gelukkig, of niet? Er staat ons nog 6. Zou dat 9 moeten zijn, of niet? Ja, Recht studeert wiskunde, weer duidelijk in. Annelie moet zwamen, dames en heren. Wat gaan ze doen? Oh ja, de laatste gele. De laatste gele. Aan de regen, dames en heren. Nummer 5. Nummer 5. Ja, de enthousiasme, ik vind het ongekend wie je allemaal dit oppakken. Dus Ze moeten er een beetje erin komen, denk ik. Gans goed geleerd, dames en heren. Geen idee, kom maar op deur. Kijk, dit is het enthousiasme op we zeggen, wat gaat het werden? Ja, deze zetten nog op elkaar. Hier of dan terug naar komen en op peloton. Ja, dat is een goeie. Wat ik nou is het geworden gelukkig. Nummer 6. Nummer 6. Dat is kwijt 3. Ja, goed. Dan de volgende, klopt er nog. Gans goed verder. Zijn ze met de festijn doen het door. Ja. Nou, wat doen we doen? We hebben er even op. Wat hebben we er nog over? Ja. Ja. Dat vind ik een gewone kus. Dan zijn we nog een keer. Heb je wel gezien? Balspelers. Allemaal niet goed. Het is half keer. Ze hebben nummer 2. 2 ja. Helaas niet meer. Ze hebben het gelijk. Ze hebben nummer 2. Dan gaan we door naar een recht in dat shirt wel. Ook zo stuk. Ja. Het is nog de vraag welke rode nummer de kleur de vraag. Welke kleur, maar welke rode. Ja. Ik word gewoon erop en erin. Of dat dan moet je door. Met gewoon verkezen. Zie hebben nummer 3. 3! Ongelooflijk. Dan de volgende, jongen klaar, wat is dat? Jongen niet zo weer. Nee? Gans het er nu staat. Jongen klaar. Ja, nog te laat. Dan kun je geen avond vermoeien. Ja. De club gaat naar boven gespeeld.
Misschien ging ik net vragen om even op de muziekje op te zetten aan deze dag jullie. Zo is er. Ja, Lekker zo zelf. Dag meneer. Fijn dat ze er was. We hoeven niet te spelen hè? Oh nee, oké, zeg het maar even. Ik heb een tappensignaal nodig. Laat ik eerst een pakken, veel wachten. Ja, even maar. Ja, sorry, dankjewel. Groot is meteen weer trappen en broek moeten bestellen, maar dat is hij. Nummer 7. 7 dames en heren. Ja. En dan weten we natuurlijk al wat de laatste gaat doen. Gaan we zo de eerste. Boom met Blaoze spelen. Pak hem maar. Ah, wacht. Maar dat is die klok. Hoe is dit? Oh. Die goeie. Ja, maar ik hoorde even een bruggetje maken en hij ging niet intikken. Maar je hoort te snel. Dan houd ik vast. Want Het laatste nummer dat ze hebben is natuurlijk nummer 10. welke missen we nog? Heb je dat opgelegd? Nummer 12! 12! Hier is zo nummer 12. Voor de buurt zal ik niemand te nummer 12 voor je dag. Goed, dan wil ik u vragen of de afvaardiging met deze geweldige loting weer de buurt heeft verlaten. En dan gaan we dadelijk weer met het gezang spelen.